Ergens in Midden-Limburg, daar is 3 woonbussen ergens en zitten ze weer op een bank. Ja, ik zit in een hotel waar ik de naam niet van mogen noemen, want die adverteert dan niet bij TV11. En we hebben net een cheque afgegeven van €1111 door de remuntje van Salovens Vereniging Biel Kaal gebracht op de Blauwe Maandag, door de vorsten aangeboden. En we hebben bij ons de 2 mensen die het goede doel waren, die als bewust bezig zijn met angerlu, met een lichamelijke beperking aan het werk of aan een stageplek te helpen. Cindy, dat is een van de mensen die daarmee bezig zijn. En er zoekt natuurlijk nog veel plekken in Remun. Waar ze plekken. Heel veel werkgevers die mensen met een lichamelijke beperking de mogelijkheid geven om hier te werken. En dat is omgeving Remun, Venlo en ook regio Eindhoven nog. Dat is een flink stuk. Dat is een flink stuk. En er zit dik subsidie op of niet? Nee. Dus die werkgevers moeten het zelf helemaal... Nee, die kunnen subsidie aanvragen inderdaad, ja. Ik wil zeggen, dan ga ik even naar Erik. Erik, doe woons in de boekhoorn en zo kwamen we bij dich en ook automatisch bij Cindy terecht. Heb je al jullie aan de slag kunnen helpen? We doen dit nu sinds 2007. Dus dat is 10 jaar. We hebben dit jaar jubileum. Eigenlijk waren er in totaal heel jaar zo'n 15 mensen gaan stage plaatsen of een baan. Dat is geweldig. Dat is geweldig. Als ik hoor wie van u dat het er hartstikke moeilijk met hebben. En je zit 2 mensen die ook een beperking hebben. En gewoon zeggen, jongens, we gaan voor ons collega's aan de slag. 15 per jaar. Dus heb je zo'n 150 man al aan de gang geholpen. Ja, zo'n beetje wel. Ja, in totaal. En mocht ik dan vragen, en Cindy, in welke leeftijd moet ik dan denken? Alles? De mensen zijn meestal tussen de 18 en 40. Maar we kijken niet heel erg nauw. Maar je hebt zo'n beetje weersaccent of niet? Ik kom uit Heel. Uit Heel, dus dat denk ik van de Maas. En een jongen de Boekel, heb ik gevonden met het geweldig werk wat je doet. 15 mensen, let op, 15 mensen per jaar is, als ze al heel lang het werk zoeken, is een mega getal. 150 hebben ze dan. En dan te bedenken dat ze dat moeten doen met een hoop beperkingen in een tijd dat er beperkte banen zijn. Want zoveel zijn er natuurlijk niet. En daarvoor is de oproep van Cindy en van Erik en al die werkgevers. Heb ik er een plekje in uw bedrijf om mensen een stageplek te bezorgen of een baantje te bezorgen. Schroom niet. Bel even na en dan ga ik even aan Erik vragen. Nou, waar moeten ze bellen of hoe moeten ze kijken op welke site? www.onbeperktwerken.nl. Heb je het metgekregen? www.onbeperktwerken.nl. En dan komen ze bij je terecht en dan gaat Cindy dat gelijk even op de computer nog kijken wie dat is en dan werd gelijk met die contact opgenomen. En dan hebben we contact op en hebben we een gesprek met de mensen. Heel goed. Kom even bijeen staan, want je hoort bijeen. Net weer, ga er bijeen staan. Jongens, deze 2 mensen die doen zoveel goed werk. En je gelooft natuurlijk dat de Remuntje vastelovend op deze manier een bijdrage heeft geleverd van €1111 om er te werken. Het is maar een kleine bijdrage en het geweldig werk wat ze doen. En ik zou bijna zeggen tegen u, veel succes ermee. En aan de werkgevers, kijk even voor die baan. Want er zijn nu, die zitten thuis en zouden geen werk willen doen. En die willen geen aan de slag. En een stageplek is niet alleen voor een gezonde jongere belangrijk, maar ook immers met een beperking. Lichamelijke beperking. Hartstikke bedankt, succes ermee. En als de volgend jaar Blauwe Maandag Remunjes kom je gewoon nog even gezellig langs. Hè? Komt dat goed? En ja, we doen natuurlijk nog een oproep aan iedereen die denkt dat er iets heet wat er zegt, nou, dat zou in mijn regio wel eens veranderd kunnen worden of je moet aandacht hebben. Schroom niet om het te doen. Bel gewoon even naar TV11 of bel mijzelf. Kijk even naar Facebook. Dan ziet je misschien de volgende keer ook een beeld. Wat je weet het, op TV11, daar ziet je zelf. En nu waren dat Cindy en Erik.